belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Ter gelegenheid van de 50-jarige verjaardag van koningin Máxima brengen Curaçao en Sint Maarten een speciaal muntstuk van 5 gulden uit met erop de beeltenis van koningin Máxima. Het gaat meer om een verzamelmunt, want er worden maar 750 van gedrukt en ze hebben allemaal een waarde van 130 gulden. De munt zal vanaf juni op de markt verschijnen. De Belangenvereniging van Kleine Ondernemers, actief in de toeristische sector Kasja, luidt opnieuw de noodklok. April was een dramatisch slechte maand voor de kleine accommodaties, appartementen, autoverhuurbedrijven en duikscholen, zo heeft Kasja bekendgemaakt. In maart was er nog sprake van een gemiddelde bezetting van zo'n 25%. In april daalde die naar ruim 10%. Heel veel accommodaties hebben helemaal geen gasten ontvangen in april en slechts 2 accommodaties hebben een score gehaald van boven de 40%. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, da honrar de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela flow. A botar corção, botar me tem lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor corção. Parlementariër voor de partij Trabalpa Curaçao, Reynolds Kalmes, wil weten wat zich precies gisteren heeft voorgedaan in de Savaan. 's Ochtends vroeg werd een man thuis gearresteerd, maar de lokale pers die aanwezig was om beelden te maken, werd op een afstand gehouden door de politie. Dit zodat een Nederlands team dat bezig is met een documentaire op het eiland de arrestatie rustig kon filmen. Volgens sommige media is er sprake van een inbreuk op de persvrijheid. En Kalmes heeft duidelijkheid gevraagd over waarom de politie lokale media heeft tegengewerkt. De kustwacht Caribisch Gebied heeft tijdens een patrouillevlucht afgelopen zondagavond op 120 mijl ten noorden van Aruba een boot ontdekt met daarin meerdere stoffelijke overschotten. Door slechte weersomstandigheden is het niet gelukt de boot op sleeptouw te nemen. Dat heeft de kustwacht gisteren bekendgemaakt. Vanuit de lucht was volgens de kustwacht te zien dat meerdere stoffelijke overschotten in zeer verregaande staat van ontbinding in het bootje lagen. Maar door de hoge golven en het slechte zicht was het onmogelijk om aan boord te gaan. Ook lukte het niet om het bootje op sleeptouw te nemen. Uiteindelijk is door de slechte weersomstandigheden en het invallen van de nacht het bootje uit zicht geraakt. De kustwacht heeft een melding naar schepen en de maritieme autoriteit in de regio gestuurd met de boodschap om uit te kijken naar de boot die nog steeds op zee drijft. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De Extra geeft vandaag meer details over het familiedrama dat afgelopen maandag plaatsvond. Daarbij werd een vrouw beschoten toen ze op bezoek ging bij de dokter in Montaña. De man vluchtte weg en is voor het laatst gezien op de Julianabrug. Het is onduidelijk of hij zelfmoord heeft gepleegd of weggevlucht is. Volgens de vrouw vandaag in de krant is er al heel lang sprake van mishandeling binnen de relatie en heeft ze vaak aangifte tegen hem gedaan, maar ze vindt dat er te weinig is gedaan met die aangiftes.
Minister van Justitie Quincy Kirigori zegt vandaag in een interview met de Extra dat politieke spelletjes ertoe hebben geleid dat mensen hem zien als de grote geschuldige van een diefstal van 600 kilo drugs uit een politiebureau in 2018. Hij benadrukt dat het Openbaar Ministerie het onderzoek hier naartoe leidt. Maar keer op keer wordt zijn naam genoemd en wordt hij verantwoordelijk gesteld voor die diefstal. Op Sint Maarten is het aantal mensen dat positief getest heeft op corona plots gestegen. Gisteren vonden er 15 positieve testen plaats. En dat betekent dat er nu 49 actieve gevallen zijn op Sint Maarten. De afgelopen weken lag dat aantal echter steeds rond de 30. Er liggen 3 mensen met COVID-besmetting in het Sint Maarten Medical Center. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.